Goeiemôre allemaal. En welkom in mijn YouTube channel. Mijn YouTube channel zijn naam is Olamo Radio. Mijn naam is Richard. Ik ben Olamo Eastern Cape, klein dorpje buitenkant Oudtshoorn. En een klein dorpje buitenkant Styffelwold. Vandaag wil ik praten over jouw municipaliteit rekenen. De reden waarom jouw units op jouw krachtblaadje zo min is. Dat is waar we vandaag over praten. We willen allemaal eens aan het besluit en luisteren. De reden waarom jouw krachtunit zo min is jouw grondbelasting, wat achterstallig is. En de andere reden is dat jouw waterdiensten is ook achterstallig. En dit is de reden waarom jouw units, jouw krachtunits, eenheden zo min is. En voor 100 rand krijg je 27 units. En voor 20 rand krijg je 4 units. En dit is de reden waarom jouw krachtunit zo min is. Je kan gaan met jou in de naaste municipaliteit en kan je regelen voor een minimum om te betalen. Je kan elke week betalen, je kan elke fortnight betalen, je kan elke maand betalen. En je kan ook regelen voor 60 rand per maand, 100 rand per maand, 50 rand per maand. Kan je ook regelen. Ga naar je naaste municipaliteit en regel dit alsjeblieft. En als je ziet, als je je schuld klaar betaalt, je waterrekening en je grondbelasting zal weer recht. En je krachtunit zal niet weer zo min wees. Je moet hem geregelde bates betalen. Dit is het beste ding wat je zelf kan doen voor jou en je familie. Want mijn dagse leven is die leven baie zwaar. Voor onder 27 units. En dat is baie van onze baie hard werk voor onze brood en onze boter. So die beste is, je kan me die week betalen, je kan me die fortnight betalen, maar regel dat dit in de municipaliteit. Doe het vandaag alsjeblieft of doe het morgen alsjeblieft. Eerst nou je opstaan morgen, betaal je rekening. Vaar uit 100 randje, vaar uit 200 randje en gaan betalen. Dat is die beste besluit. Hey, dankie en subscribe en comment en leave a like. Je kan een like los. Je kan subscribe op mijn YouTube channel voor mijn volgende video wat ik ga opzetten. Bye, dankie. Bye.